Dit is volgende week ons huis. De Christian Radig, een Noors talschip dat bouwd is als opleidingsschip. 63 meter lang is ze. Een week lang zullen 50 squalben van de Maritieme Academie erop meezielen. En dan maar we het schip ziel naar, we gaan klusjes doen aan boord, zeilen hijsen, skimaatje, koersen uitzetten. Manje, dan gaan de trossen los. Nodig nog even oefenen. Als je hier naar achteren valt, dan zit je vast, Matthijs. Rustig maar. Dit houdt je wel, dat houdt je wel. Rustig maar. Het ziet er allemaal wel heel gelikt uit, gelakt. Je ziet dat er heel veel onderhoud is geweest. Het ziet er allemaal heel mooi uit. Ik kijk er naar uit om hier te gaan slapen. In het 4e jaar van de Maritieme Academie maken de studenten een karmeitje. Binnenveert of zeeveert. Een vaartocht op het Noorse schip kan ze mogelijk een troken in de goede richting gaan. Fico is er liek wel al uit. Nee, ik wist al wel dat ik zeevaart veel leuker vond dan binnenvaart. Binnenvaart vind ik wat minder spannend dan zeevaart. Als ik binnenvaartschip voel het net alsof ik op het land zit. Want het beweegt bijna niet. Dus dan vind ik het op een zeeschip veel leuker. Fico is er klaar voor. Maar de oornek? Ik denk wel dat er heel veel mensen gaan kotsen. Maar ik hoop zelf niet. Waaronder ik zelf misschien ik wel. Ik hoop het net, maar we gaan het meemaken.